Het is woensdag 4 juni, de dag dat. In Nederland 100.000 wenten een gaslek had. En dat er in Friesland echt heel iets meer boten stellen worden. En dat het doek valt voor de IJsselmaarvisker. Goeie en welkom bij Bient. Miljoenen opmerkelijke reportage vanuit het politieke hart van Nederland. Want ook in Den Haag ben ze volop dwaande met de Special Olympics. Lutje Kobi die nam haar kwartballers mee naar het Binnenhof. Allerlaatste keer. En die moet zitten hoor. Kom op. Dat vind ik wel een heel mooi einde van dit programma. Dat hij dan in één keer boem raak is. Ik Zullen ook. we gewoon gaan juichen, ook als ik mis? Dan denken de radioluisteraars dat hij erin staat. Nee, dat doen we niet. We zijn wel eerlijk. Je hebt gelijk, je hebt groot. Sander, dit is niet lullen, maar poetsen. Al vaker waren de vraagtekens zet bij het ambitieuze plan van de IJsdoom in Almere. Maar het consortium en de KNSB, die bleun vasthouden om wat nou blijkt een loftkasteel. Joert werd bekend dat het net slaagt om het IJsdoom financieel rond te krijgen. Aan tafel collega Andries Bakker en Johannes de Vries, lid van de leden hier van de KNSB. En ja, jou zit je hier omdat je altijd nog heel kritisch was hoe die plan. Wat toch nou doet je het beruchte van het git net terug? Nou, ik die toevallig de iPad om en dan kreeg ik een mail te staan van de KNSB, het bericht. Nou, ik had laatst nog een keer zijn de broek zaken me aan, maar nu zaken met de broek ik aan. En eigenlijk positief. Ik denk, ja, eindelijk. Maar wat hebben we er wat mee gehad? Ja, verschrikkelijk. Want vertel eens, waarom wien je zo sceptisch altijd? Nou, het hele verhaal, dat klopte bij mij net. En dan praat ik namens uw hele leden hier, maar in trein. We hadden altijd zijn van, ja, god, er zijn toch mensen mee aan de gang. Ik neem meer naam, maar die vertrouwen net. Nou, buiten? Had ik die naam ik neem meer naam. Maar in ieder geval, dat is voor jou. Maar in ieder geval, die vragen die doe je dan komen op de tafel. En ja, je bent jaren daarmee aan de gang. En te weten hoe het Heerenveen erheen leidt, over voor de hele wereld, eigenlijk de ijsbaan. En dan begin je met zo'n verhaal daar, wat eigenlijk nooit een keer ken. Als je een beetje rekening kennen, ja, dan hoor je net eens te rekening. Maar dan ken het natuurlijk nooit. En toch trots zetten. En dat heeft een soort geldkassen. Want voordat we even gaan naar het af, want daar komen we nog wel over te spreken. Eerst even naar dit verhaal. Andries heeft het ook volgen vanaf het begin. 183 miljoen kwamen in één keer een plan uit. Ja. En dat waard het nevens de KNSB. Ja, ze wonnen ik nog onder oren omdat ze de meeste punten kregen in die gunning. En de meeste punten kregen ze onder oren omdat ze vergees IS aanbieden voor trainingsoorden. Ja. Toen zijn ze op het JRV al, dat ken natuurlijk nooit. Vergees IS aanbieden, wilst wij al de exploitatie haast net rondkrijgen. Maar op basis daarvan is de KNSB wel mooi gegaan. En heeft uiteindelijk de keus op het IJsdoom vallen litten. En ja, dat weer voor sceptici natuurlijk moeilijk te verteren. Heeft u zelf persoonlijk wel eens tocht van dit kind eigenlijk? Hè? Nou, ik heb zelfs toen nog bij een geerkomst geweest in het Zethuis van Almere. Daar heb je Volker Buiter dan ik, die het ter taljochten. En wij dachten van nou komt er maar naam van exploitanten, mooie investeerders, et cetera. Maar het bleun altijd lieke vaag. Toen kreeg ik dus een jou die de tijd om zijn plan te lanceren. 1 april rond het ouw kregen Buiter en consorten bij uitstel van de KNSB. Ontjoertes. Dus het had altijd een zweemhand van geniaal joden echt, maar ondertussen rond de KNSB om onbegrijpelijke reden wat mij onderlang te Vries wel achter Almere feit. Nou, wat jou bent van de KNSB uiteindelijk. Ja. Maar wat heeft jouw actiewest eigenlijk richting de KNSB? Wij als leden hier hebben wij daar duidelijke vragen steeds gesteld. Maar daar kregen we een vaag antwoord op. Krijg wat Andries Bakker, krijg zij het over alles wat vaag is. Zulke antwoorden kregen wij ook vaag. En als wij erop trofregen, dan waren het aankapt. Want ze waren maar goede dingen bezig. De plannen die alleen clear. En het was gewoon een kwestie van het geld even rondkrijgen en een soort aan je wijze. Nou, wij hebben altijd echt toch uw twijfels gehad. Het is zelfs zo dat Noord-Holland-Utrecht, de dichtstbijzijnde geweest, die kregen twijfels ook. Ze zeiden, ja, wat moeten we nou met een ijsbaan erbij? Terwijl de andere ijsbaan al hier haast al jekje. En Amsterdam bijvoorbeeld. Amsterdam zei, ja, wat moeten wij met Almere? Maar heb je ook genoeg dingen als persoon in de KNSB om te zeggen van dit komt niet goed? Wij hebben daar het nodige behoorlijk goed zijn als gewest Friesland. En natuurlijk om uw gewest te verdedigen en vooral Tialf te verdedigen om het hier wel heen te halen. En hoe viel dat nou dan? Dat je weet dat het
dus een loftkasteel is. Ja. Dat je altijd een liek gewoon hebt en dat ze net naar je luisterd hebben. Wat voor gevoel je Nou, ja, dat? dat is wat een raar gevoel. Dat is gewoon zo. Ten eerste, hij zie je net Leo wonen. Of misschien heeft het wel Leo wonen, maar dat ze dachten van dan hebben we een gezichtsverlies. Dat denk ik dan maar. Hè. En ten tweede, wat ik heel erg vind, het heeft een smitte jeldkassen. En dat gaat ten koste van de breedte sport. En de breedte sport, dat is echt de jeeld wat naar de gewesten gaat. Ja, dat is al minder en dat wordt nog minder. En dus de begroting van de KNSB... Maar hoe komt dat? Toch dat er zoveel praat is? Negatieve publiciteit? Ja, alle instanties die zich ermee bemoeien moesten, met rechtszaken en alles. Het kost een smiete geld. En de advocaten die hebben natuurlijk een geweldige deal aan de hand. En dat is hun gunt, maar het heeft wel alle geld van de gemeenschap West, van onze Reedriedersbond, de KNSB. En dat vind ik verschrikkelijk zonde. Want onze sponsoren, ja, die staan net meer in de rij. Zo simpel is die over de dag. Dus kun je daar iets maar zeggen naar richting het bestuur van de KNSB, misschien de directie van, jongens, je bent net capabel genoeg. Je hebt te lang loopt in niks. Nou, dat persoonlijk heb ik dat een keer zien KNSB, NOC en NSF zijn. Maar moet dat nou gebeuren? Moet deze mensen gaan opstappen? Ja, dat is een moeilijke kwestie natuurlijk. Want de trein is wel aan het rijden. Nou ja, ze hebben nou uiteindelijk wel gezichtsverlies, vind ik. En we moeten nou terug in en we moeten opstarten, vind ik. Dat we dus nou alle zeilen bijzetten. En ik in samenwerking met de provincie, dat we nou zorgen dat we Heerenveen natuurlijk wel een voorscholen kennen. Dat snap ik. Maar je moet er altijd nog wel, maar met datzelfde bestuur. Denk je dat er nog genoeg draagvlak is voor het bestuur? Nou ja, Paul Sanders, de directeur, zei ik op de radio nog dat er nog bureaus naar onder Oorden Berenschot. Daar hebben ze een heel tijd op baseerd. Correct. En daarmee dekken ze hun nou natuurlijk ook, waarom dat ze heel tijd achter Almere ronden. Wat de plannen in Almere en ik Zoetermeer onbelangrijk, daar kan je natuurlijk nog wel van zeggen dat Friesland het ook een beetje om zelf te weten dat die plannen kan binnen. Want ze praten hier al heel lang. In Friesland leunen ze eigenlijk een beetje achterover. Van we zullen het toch wel krijgen als die al, want wij binnen de topsportstatus wel wurg. Ja. En zie je natuurlijk net rekening houden met concurrentie. Dus Nee. het feit dat het een soort jeldkassen heeft, dat klopt. Maar Friesland mag ik het helemaal zien. Nou, daar ben ik helemaal mee. met Andries Bakker eens. Ja. En daar heb ik een beetje aan uzelf te wijten. En daar kunnen we net omheen. Dat is gewoon zo. Maar er ben je wel slachtoffers van. Ja. Doeklo Terpstra. Doekle Terpstra is opstapt, daar ben je Ja. ook zelf bij. Ja. Dat kwam Ja. toch Sven Kramer, die toen nog natuurlijk een persoonlijke die- onval ja. op het bestuur Doekle Terpstra richtte. En hoe reageert hij nou dan? Nou, we hebben zelfs nog een tweet van hem Schenken, dat hij zei dat er dus iets blijkbaar net dikke nog is in Almere, Ja, dat dit hij is kwam er ook in kennen. Ja, dat is hem. En nou, nu Friesland de mouwen opstropen, zei er, en dan hashtag, en daar zei er natuurlijk ook een heel soort mooi, geklungel. Ja, maar dat is toch apart? Deze man die heeft dus dat onder zijn eigen sjoen. Ik denk dat het ook een vorm van frustratie toch wel is. Ja, en denk dat het wel. het Denk hem de het wel. kapkassen heeft Ja. ondertussen. Ja, absoluut. Maar wat vind je überhaupt van het optreden nou, van het KNSB? Nou, het is de KNSB-bestuur, dat is versterken, maar gewoon vanuit de ledenraad nou. En we krijgen nou inderdaad wel wat een oren situatie. De insteek wordt even oors. Dat is gewoon zo. Wat de directie aangaat, ja, ik denk dat wij als ledenraad en ik, het bestuur, die moet nou toch goed eens even in de directie aan praten. Hoe doen we nou en wat, verder? wat ben je eerst dan? Dat weet ik net. Dat maar ze we nou eens even bepraten moeten. Maar ik denk dat we daar even duidelijk over wijzen moeten. Dat we nou dus de zaak net bij zo'n geklungelen. Nee. Maar is het nog Hosanna in Friesland in de Nou, vraag uit? dat mag ik net oerschatten, want Friesland die, is nou IJsdom Almere kwijt. Maar Transportium Zoetermeer is zelf ik nog mooi hun plannen. En die bent tweede eindigen. Ja, hè? Friesland weer nog achter Transportium eindigen Ja. in de gunning en de bid destijds. Er zit een heel soort goede partijen achter, bouwbedrijven, Dura Vermeer, Heijmans, universiteit daar. Dus wat dat omlaat, Zoetermeer ik nog wel eens die topsportstatus krijgen. En dan weet je trouwens ook net de volle weer aan hecht want het gaat om één internationale wedstrijd. Ja, maar had ik konst nog weerwerking was er wel ziek in die baan. Had ik konst nog je. Nou, die zit jubelend in de auto zijn sms ja. ontvangen. Die Die is is- dat terug te. Die is blij dat de IJsdom natuurlijk nou eindelijk door de hoeven zakkert. Maar Transportium bloot natuurlijk in de race. Liek als die al. Zeker. We binnen nog net als Friesland. Nee, we zijn er nog net. We hebben hier een voordeel en hier een geluk. Hè, dat we heel goed met Zoetermeer hoe wij kennen. Hè, we ondersteunen elkaar.
En dan hebben we in het verleden ook wel gesprekken nog gehad met Zoetermeer. En die hadden ook wel een idee erover om en een samenwerking met Zoetermeer Blootrik. Dus ik denk dat we daar op die ene manier, wie het dan niet krijgt, als wij het krijgen hier op Zoetermeer krijgt, ik denk dat we daar wel een deal mee krijgen. Maar we zijn er nou net uit. Nou, dat is een mooie afsluiter in ieder geval. Scherp wijzen dus vanuit de politiek, denk ik. En ik van absoluut. Nou, en voorbij ik vanuit de ledenraad. Ja. Wij zitten er bovenop. De Vries is scherp. De Vries is scherp. Ja, dat tegen dank. Dank u wel. Ja, sport. Ja, daar zitten we in. En we gaan direct maar verder. En dan hebben we het over sport en politiek. Hier het krijg ik al hoor. Maar dan ook in het over de korfbalsters. Want die doen maar nog Special Olympics. En die hebben uit Den Haag West onder leiding van Tweede Kamerlid Lutz Jacobi. Takom weekend dan begint op het Jereveen die Special Olympics. Dat binnen Olympische Spelen voor sporters met een verstandelijke beheiding. En wij volgen die sporters dan in de onrin dernuita. Nou, Lutz Jacobi die joeg dus een roenleiding terug de Tweede Kamer. En die sammelde tactiek echt nog even Jilt in. Wat zit hier te gebeuren? Wat geven we dan? Korfballing. Korfballing in Den Haag? Ja. Waarom dat? Nou. Wat dingst? Ja, dat weet ik net. Kun je ook weer dat net vertellen? Nee. Waarom nee? Ken ik nou. Maar we hebben nog Lutz. Lutz, wat geven we hier dan? We beginnen hier een uur lang. Ja. Liggen we Kamerleden korfbal shirten. Oké. En dat had twee redenen. Ja. Om de Special Olympics onder de aandacht te brengen. Ja. Dat het heel belangrijk is. Dat zou ik sport kennen, sport en bloeien. En we zetten Friesland natuurlijk weer op een kaart. Ja, ja. En we zetten de korfbalsport even op een kaart. Treienreden. Treienreden. Ja, bliksem. En het is gezellig. Nou, succes. Ja. Komt goed. Maar voordat we de korfballing gaan, Hoi. krijgen jullie korfballers eerst een roeliening van Lutz door de Tweede Kamer. Ja, dit is die kamer zeker. Ja, dit is mijn kamer. Dat is het torentje, jongens. Ga je dat live zien? Daar zit de minister-president in. Ja. Hierin? Ja, die En toren. ik denk weer de water. Ja. En wie zit erin? De minister-president, Rutte. Rutte. Rutte zit daarin, ja. Als je hier nou even met zijn trein op zit hier, want dit is dan echt een oud Tweede Kamerbandje. Ik zou je een kwart iets vertellen. Als je zoals nou, je bent hier op het moment, ik lees de correct dat de 50-plus-partij gescheurd is, zeg maar. Hè? Ja, nou, dan ben ik met 12, dus ik ben uit elkaar. Maar hier is het natuurlijk ook wel goed, hè, van de keer dat ik bijvoorbeeld in de JSF stemde. Altijd van dat soort type spanningen in een fractie. En er zitten vaak heel veel meisjes van de media, die staan voor de deur, die willen weten hoe het oude rent. Maar herinner je me nog van het CDA? Die stond altijd voor de deur. De deur. Nee, dat is de deur. Is dat Henk? De deur? Ja? Maar wij hebben een ontsnappingsruimte. En die kunnen we straks volgen. Dus dan ontsnappen we aan al die mediafiguren. Maar wij film je dan? Ja, dat is een film. Dit is de... Zullen we de sluiproute weer doen? Ja. Ze heeft gewoon iedereen door zijn eigen stekje. Ja. Dit is de echte Tweede Kamer. Omdat er nou vergaderd wordt, maken we er net in. Ja, ik mag er wel in, maar ik mag net mijn gasten erin. Dus Tweede Kamer wil worden? Nou, kom. Boah, die shit hier net zo vrolijk. Nee, dan. Je zit nou zo. Maak daar nou luisteren, ja, dat was het. Dit is de oude Tweede Kamer. Hier stond vroeger de voorzitterskant. Maar het is mooi. Ik. Volgens mij was het ook wel politicus worden. Nou, als het Ja, kan wel, ja. Ja, dat dacht ik wel, ja. En waar wilt u dan voor strijden? Voor de PVV. En niet met de PvdA? Nee. Oh, en waarom dan, meneer? Nou, gewoon, is mijn mening. Oh ja, oké. Is mijn mening. Daar kan je ook niks aan doen. Nee. Ik kan de mening niet veranderen. Nee. Nee. Nou, dank u wel voor het interview. Ja, graag gedaan. Dan is het tijd om te korfballen.
en vanzelf wat geld in te zamelen. Mooi show je hem, hoe onder Henk Kamp, Plasterk en Jacques Monas het ervan afbrengen. Op het moment dan doe je hem omhoog en dan laat je op het laatste moment moet je loslaten. Ja, mooi deel 12 van uw G-sporters in Den Haag. En dan zullen we hoe goed of hoe minder tweede Kamerleden en ministers kwarballen kennen. Ja, de tweede Kamer die besluit Joert over het lot van de IJsselmarviskers. Het eerste vruchtbare wetter dat die kustplakken eeuwenlang in rijkdom is zo goed als leeg. Staatssecretaris Dijksma die wil de visserij takom hier maar 40% waarom brengen. De viskers binnen het je net mee eens en willen een miljoenencompensatie. Nou, wat er echt besletten wordt in Den Haag. Het eind van de IJsselmarvisserij is dichterbij als eer. Zo'n 1932 wordt er visken op de IJsselmar. Friesland had nog enkele tientallen viskers die door de IJsselmar haar yield verzinnen. Maar ze hebben het dreig om de holle boppen wetten te houden. Er zit nog maar amper visk in de IJsselmar. Al meer dan 20 jaar is de strijd over de takkomst en is de visserij op de IJsselmar onderwerp van vele discussies. Joert had staatssecretaris Sharon Dijksma in de Tweede Kamer haar plan taljochten om de visvangst bij 40% te beperken. De kans is groot dat door dit historische besluit beroepsviskers omvallen zullen. Ja, hier rond tafel Sipke Boortsma uit Hilpen en viskhandelaar. En jongen door de bleken verstaan hem. Roept het je naar deze vis? Of, Sommigen zeggen, maar die stinkt het hier naar die vis. Maar goede verse vis, die ruikt en die stinkt niet. Pak eens even in. Wat is dit? Dit is IJsselmeerbot. Die ben vanmorgen gevangen door Jan en Joop de Vries van Laaksem. Is misschien wat hoger houden, Sa? Nou, iets, ja, Sa, dan kun je mee. Ja, zoiets, ja. Dit is een mooie niet, of net? En dat zijn botten die worden op de zandgrond gevangen. Ja, dat is inderdaad een mooie bot. Want de minimummaat, die is, nou, dan heeft een postzegel. Maar Jan en Joop die herstelt, wij doen 28 centimeter, dat is minimummaat. Dus die te klein binnen, die gaan onbeschadigd overboord en die zwemmen voort. En dit is alleen nog in de IJsselmar te vinden? Nou, IJsselmeerbot is op het IJsselmeer te vinden. Ja, logisch, maar het is Laaksem toch? Dit is Laaksem bot en die heeft een ontheffing voor een speciaal streekproduct. En dat is op meer zandgrond rond het IJsselmeer. Deze bot, als die schoonmaakt, daar treft nooit een kleine visjes in aan. Bot van de sliek wel. Maar dit zijn grazes, dit zijn vegetarische vissen eigenlijk. Want op die zand en op die stien, daar heeft een groen plantje. En die fretten ze op. Ze schoonmaken ook, die hebben in dat spullen ingewand. En hoe proeven ze? Hartstikke lekker. Bakken en even koud worden laten. En dan koud opeten. Hartstikke super. Ja, heerlijk. Nou, lees maar vertel. Ja. Heerlijk. Lekker. Ja, dit is voor jou... Dit is heel gewoon, hè? Heb je die vaak in de net? Jawel, wij vangen die dingen ik wel. En dat is hier maar van de lekkerste visken wat wereldwetter betekent. Je bent 50 hier al visken? Ik heb 50 hier visken. Ja, met onderbrekingen van... Trodde mijn gezondheid wel eens. Maar het was eigenlijk 50 hier visken. Ja. Dus je hebben altijd in het wetter, in het IJsselmar omklauwd en dan op ziek. Ja, het is voor mij wat een onbekend begrip. De IJsselmar is leeg. Kun je maar uitlezen of dat zo is of net? Nou, leeg er net vanzelf, maar kijk, het wordt minder. En wij leven op het ogenblik in een tijd, maar zie ik meer, hè? Want het wordt iedere keer duurder. Nou, daar heeft natuurlijk een buitschip aan. Die rent net achter u zo en wij rennen achterheen bouwen. Maar had je het qua leeg hebben hoe de vis stond? Nee, is het dan leeg? nee. Die leeg er net maar economisch, want ja, dat is ze gewoon, het wordt minder. En dan wordt er een soort viskerlui, het kan net meer of dit of dat. Ja, die hebben huishoudingen en dan wordt er een soort deeltje in worden je te doen. En doe dat, verneemt u dat? Nou ja, veel minder IJsselmeer halen, sowieso al. Maar dat heeft ook andere oorzaken. Dat komt niet alleen door het schone water. Dus ook jarenlang is massaal vis op aanstaande ouders bij de Oosterdijk. Dus dat mano van aanstaande ouders? Ja, al die skiers die willen voetzwemmen door de sluizen en naar de Zaragoza-zee. En waar dienen dat dan? De vissers. Dus de vissers zelf? Ja, en dat was volkomen legaal. Die hadden vukken staan. Maar jaren geleden, toen ontsnapte veel meer. Want dat schutwand, dat geleidingswand naar die vuk, dat hing wat slop. En die kregen makken, maar die kregen een visioen op een nacht. En die had de schutwand heel strak spant. Dus nou, die skiraal, die zoekt ook verticaal uit weg. Dus die zwemt omhoog. Maar die glipt er toen overheen. Maar die worden nou massaal die vangen de laatste 25 jaar. En dat noem ik ook een hele belangrijke oorzaak. Want zonder aanstaande ouders, ja, dan krijg je ook geen kinders meer. Een boerenkoeienslag, die krijg je geen kalven meer. Dus de baby-eeltjes die waren voorthellen, die grut worden moesten?
Nee, dat niet. Nee. De volwassen exemplaren die voor babyaaltjes zorgen moesten, die werden voor het feest. Oh, zo. En toen werden er alleen maar wezen naar Spanje en Frankrijk, naar die glazenhaal. Maar ja, het IJsselmeer ook. En de vis is eerlijk gezegd, die heeft zelf ook geprobeerd de maat te verhogen. De maat was zo 28 centimeter. Maar die wilden ook wel naar een 32 centimeter toe. Maar dat wordt vanuit Den Haag keert. Nou ja, als toen een visser zei van, nou jongens, laten we dat vrijwillig doen. Nou, dat is niet mogelijk. Ik ben altijd in die vangen zo liefst zo klein mogelijk. Ja, en Botsma, dus ik heb een ambitie dat het echt de schuld van de vissers is. Die eigen schuld. Kijk, Saardoorde dat nou vertelde dat net helemaal. Want ze hadden wel onderzoek niet in, maar met name in Duitsland. Als tussen een hiel, als tussen een grote voeken uitzetten wordt. Alles wat er voorkomt, kroept er met 2% in. Want toen zou de zee leeg was in 2 dagen. En dat men net niks had. Maar hij hem net een beetje te vol ontvisken. Dat is denk ik misschien het verhaal. Moet je eens luisteren, ik heb 15 jaar in dat bestuur van die visserijbond zitten. En daar binnen mensen die woeden dan groter. En dat is ik gewoon reed, maar als in de burgerij ik geweest. Maar groter worden. Nou, en ik heb altijd gezegd, dat jou 100 gulden budget hebben, in die tijd weer naar Goens. En jou een rondje wat 20 kost, dan verneemt dat niet erg. Maar nou ben je met de laatste 20 bezig, ik het volle heuder. Want zo die visserij, dat is zo. Dat niveau, dat is zakken. En dat heeft een oorzaak, want dat is een hele complexe materie. Want dat weet de overheid, ik kwam met die wallen maar achter verschulden. Toen heeft de aalskolvers, 50.000 aalskolvers, die fretten, wat die opfretten. Nou, daar kan we net eerst van dromen als viskerman zijn. Maar die ben beschermen. En Oudsterdik, dat wordt mijn uitstroom naar de noord, naar in het water. Maar ik heb van de morgen als een ambtenaar in Den Haag gezegd, je moet gewoon een ecologische ramp creëren. Dat doen ze zelf. Ja, het heeft overgedeeld. Helder water, aalskolvers. Ze hebben de visjes hun gang. Dat doen jullie dan, die aalskolvers al hier de Delft Nee, zitten. ik heb het maanvreken. Toen niet wij dus een dagsessie, toen had ik nog in dat bestuur zit. En toen vregen die man, ik hoor aalskolvers, zus en zo, nu denken jullie erover. Nou, ik zei, als je een aalskolver in visrijk water hebt, dan laat je er 4 waaien. Nou, ik zei, moest er 3 uitpakken, hij is 2 uur, is goed voor het verstand van de vis, goed voor de populatie. Ja, hij zei, bij hem ben verraten. Maar wat doet nou het geval? Een aalskolver, dat is een groenbreder worden. Nou, dan kan je er zo uitpakken. Oké. En weet je wat die man toen zei? Ja, ik kom niet aan mijn boterham. Want kijk, dat is een vogeltje, man. Die hier een dik tractement van. Dus daar zit een ja, verschil het is gewoon zo. De ene, de verdoren, wil net zeggen hoe dat weer. Want of we nou machinalen zitten, en viskerlui en bestuurders. We gaan gewoon op de tafel zitten. En wat is nou de schuldvraag van dit hele zwikje? Want daar gaat het uiteindelijk om. Het gaat net om een visker, het gaat net om een vogels, het gaat puur en alleen nog om dat stuk water. Daar moeten we vis in komen. Nou, en nou zou dus het kabinet... De visjes erouw. Ja, visjes erouw, 40% minder visje. Ik heb haar van de morgen nog verteld, ik zei, moet jij eens goed luisteren, over een jaar. Ja, maar Dijksma weer. Nee, mijn naam is Heegamtenaar, Dijksma krijgt toch een telefoon. Ik zei, luisteren, we dat nou niet hier naar hebben zorgen, dan er minder vis in die zee komt als meer. Omdat? Nou, omdat dat proces van aalskolvers, helder water, uitstroom van de Zuiderzee of van het IJsselmeer in het water, dat gaat gewoon terug. Want die per visken die wij hier uitvangen hebben de laatste jaren, nou dat is de verwaarlozing. En dan dat bakmojeeld, wat werd dan ja, ook maar de dat is de discussie... oplossing net. Nee, is dat de nee, oplossing? Kijk, het gaat er maar om dat er net wanneer dat IJsselmeer visken wordt, sterven er even goed uit. Nou, dat is de bedoeling van het hele circus net. Nee. De viskerlui moeten rauw om de populatie dus groter te krijgen. Maar ik zeg dus als man van mijn ervaring van 50 jaar, zij kan dwaan litten wat ze willen. Wij rauw, niks aan de vogels doen, niks aan het heldere water doen, niks aan de uitstroom doen. Wat komt het net goed. Nou willen ze een riviermaatje bij de Oudsterdik van 20 miljoen. Want er moet vis inkomen van het water. Nou, wat komt er? Een glazenhieltje, een stiekelpijletje en een spering. Verder komt er niks in. Nee. Ik wil even naar Bleken. Daar heeft een ballade maken. Heel lang geleden. Heel lang geleden. Ik al hoe dit verhaal vonden de viskers net leuk. Kun je er een stukje van spelen? Of eerst even vertellen wat het is? Nou ja, een klein stukje. Toen schreven we met de kinderen dus avond te zingen. En ik werd vroeger van in het bestuur van de visserijdagen. Zij nam die tekst met. Nou, die zei er binnen gaan wat haken en ogen aan. Want zo ken het niet volgens de voorzitter. Want ik geef in dit versje ook de visserman zelf een beetje de schuld. En nou, ik zei slik of steken. Ik zei, doen we dit zo of anders niet. Het laatste stukje, dat was zo. De aalskolvers smullen, nou valt ons vette aal. De stroopers kulebeers, het is niet meer normaal. De zee die is haast leeg, hij
werken als een bult. Maar weten in ons hart, het is met ons eigen schuld. Nou, daar waren ze niet blij met. Dus zoals het is echt voor de visser, voor elke eigenlijk, om de IJsselmaan in is de schuld dat het leven. Ja, maar ook van de politiek. Dan hebben ze toestaan veel meer vergunningen op één schip. Ja, rotzootje. Als de laagste, als hij met de zeegas zit, dan onder de maat snoekbeers in de net, en dat wordt er voorzichtig uitgehaald, dan het beestje zwemt voort. Maar de volgende dag een Urk, binnen een schip met 5 vergunningen, met een nette inhaalmachine. Die leidt 1,5 meter netten met al die vissen nog in en die gaat alle keer hartstikke kapot. Ze heeft veel te veel groeien laten. Ze hadden één vergunning houden, moeten gewoon op één schip. En de rest er maar uit als vergunningen. Laatste vraag. Komt het goed überhaupt echt maar de vis die stond nog verkepen was uit de IJsselmaar, als die staren met zijn kind dat nog? Ja, nou, die IJsselmeerbot sowieso. Maar ja, dit ook, het bergen, haken en ogen. En het is met de aalschool, het verhaal is zo. Daar heb ik net een heel Nee, maar heel kort hier even over. Het is moeilijker om van de rode lijst uit te krijgen dan erop te krijgen. En daarom doen ze er helemaal niks tegen. Oké. Aalskolvers begreep ik zelf inventief wezen en dan komt het mogelijk wel goed maar IJsselmaar. Het komt nooit weer goed. Komt nooit weer goed. Als het IJsselmaar net beschermen wordt door de overheid en ze zitten dat hebben we verkeerd in en vogels en skimwetter en overbevissing en uitspuiing, dan komt het iedere keer minder. Okay. Of doen we er nou niks houden, het raakt het heel lang als je in kloten. Nou, er is nog genoeg goed te praten. Succes, mooie actie. Ja, dit weer bient voor jou. Mond even er weer en van nou een hele noffelijke jong verder.